Dames en heren, welkom in Theaterhotel de Oranjerie. Voor een avond onvervalst lachen, gieren en brullen. Vanavond komen Koos, Dree en Ben Peters voor de laatste keer samen op de bühne om u tijdens deze sombere tijden een onvergetelijke avond te presenteren. Dames en heren, hier is voor u, voor de laatste keer, de Gebrüers Peters Revue. Goedenavond. Goedenavond, dames en heren. Anders als gisteren, anders als eergisteren. Een ander publiek. Je hebt er een hele hoop al gezien. Fantastisch dat je hier zit. Maar in tegenstelling tot gisteren en eergisteren, beginnen we eerst even met jullie te bedanken die ons afgelopen maanden of jaren zelfs door dit titel hebben geholpen. En die ga ik even één voor één roepen. François, de Duitbeurs de Schmink. En vroeger hadden we Tony Zet, Lian Koumans, de gebroeders Minte, Manu. Dit meisje heeft dus al die dagen in zijn eentje geschminkt. De bloemen, via mijn kleinzoon, Dylan. Hallo, spring erop, spring erop. Niet te geloven, zeg. Kom maar zie je, zo moet ze doen. Anderhalve meter, heb je gezien, hè? Dan gaan we de nevenzangers als onze regisseur, Mark Latta. Laat ik zien, jong. Mark Latta, hoe is dat? Heet je verduurd, komt er van Dijk uit. En een bloempje. En ik had, nee, niet gekust, kom op, ben je dat voor Ron moest doen. Dat werkt niet verleden. Neem ook een bloempje met voor Ron, want er zit er boven Ron Heemens, onze mediamannen. Neem een bloempje met voor Ron Heemens. Ron Heemens, bedankt. De bühnemeisters van de Vetmuus. Roland, Wiel, Wesley. We deden nog meer. Mister Ene, Leon, kom maar even. En er waren er nog twee, Sonny. En die kregen die bloemen toegebracht. Was de ene? Ja. En die om, heb ik al gezien. Wesley, Sonny en Wouter. Geef even mee, jong. Dan hebben we natuurlijk ook de bloemen van die twee jongens van de Orangerie. Kom even naar voren, mannen. Even de bloemen. Als ze vanavond toeskomt, kan ze die aarde met verwinnen, jong. Dan zeggen ze, we zijn toe geweest. Ja, hup. Dit is voor hem, dat was hij de collega, dat is toch? Neem het, een busje bloemen voor de collega. Ik heb er nog meer, ik heb alle bossen gehad, heb ik nog allemaal vergeten, zeg. 3, 6, 2. Oh ja, dat is goed. Ja, die twee gaan met de hoes. Ja, die moet er metgeven voor de collega. Dylan, bedankt, jong, voor de ene strakke, zeg. Mot, hoi je. Ja, we staan hier tussen de deurmos. Ik ga nog even iets vertellen, dames en heren. We hebben natuurlijk de laatste tijd een enorme shit die het gehad. Hè. 2 jaar geleden begon ze aan de oven de dingen. We gingen kaarten verkopen. We verkochten 2400 kaarten. Schrik niet, dat is nog gehad. En uiteindelijk moesten ze voor het aflassen. Dus we zaten de mensen die eigenlijk al een krediet hadden moeten pakken om die kaarten te kopen. Die zaten dus met hun maag. Daar zijn er die waren achter de kast gevallen en ik weet wat allemaal nog meer. Maar uiteindelijk hebben we voor die 2400 kaarten, er zijn er uiteindelijk 700 van terug gekomen. Realiseer ik wat ik zeg. Mensen die er helaas niet meer zijn. Mensen die geen testkosten doen. Mensen die zich niet willen laten vaccineren. Om allerlei uiteenlopende reis. En dat heeft pijn gedaan. Maar die 700 kaarten zijn ook weer binnen allemaal aan de man gebracht. Voor mensen die zeggen, we willen toch in deze shit die het ook een beetje lachen. En daar ging het om. En we hebben de afgelopen dag, dankzij die twee broers, hebben we, en dankzij ik zelf ook, ik ben gewoon niet wegzien natuurlijk, maar die twee gasten die me ook gemotiveerd hebben, want we kregen de vorige week vrijdag, dat gewoon op een week geleden, zag hij die twee klunzen in Den Haag, de concertzalen mogen open. Wat meent u? Wat ik toch even in een enorme hoera-stemming kwam. Niet voor ons, maar ook voor de lui die er al jaren op moed zijn om weer eens echt een lekkere avond troe te zijn. En we deden het goed de afgelopen dag, dat we dus woensdagavond een prachtige zaal hadden. Gisteravond een prachtige zaal en ik geloof ook vanavond in een prachtige zaal. En daarvoor hebben we nu al de bloemen uitgereikt, want als even nog een dag te wilt gekeken te beginnen, zo, ik heb nu eens gewoon. Maar je kunt nog wachten op morgen vroeg op de uitslag. Een bijzonder woord van welkom wil ik aan mijn vriend Jo Balendonk en de andere vriend Leij Balendonk. Dat waren de mensen die in de 80e jaren met mij samen die Vetmuus jongen te aanpakken en zeggen, daar gaan we het van maken. Niet te binnen, twee prachtige vrouwen die dan hebben, Tante Gon en ook Marie, die dat ook gedaan hebben. Samen met die vrouw van mij
hebben die natuurlijk jarenlang aan de kerk getrokken. Vergeet ook niet dat er zakangeluren zijn geweest, want die doen ze tekort als ik er niet neem. Wat Jantje Witoot, de secretaris, was. Maar we hebben toen die vijfmuis eigenlijk een beetje van de rooisievers gebracht in een vereniging die zich kostelijk te zien. En daar zijn we trots op. Zie zijn trots op ons, maar wees een trots op haar. Veer verlogen ons afkomst niet, voorzien van het veld. We kallen vanavond ook even de vod of dat de broodjes zijn. Niks goed. En als er mensen zijn die even zich willen bukken, denken van, oh, wat zeg je niet allemaal? Maakt niet zoet, schamig maar niet. Als het leeg aan geeft, zijn we toch weer gezet. Dan even wie heb ik vanavond, ben ik zeker ook begroeten. Dan moet ik even zeggen, neem eens minder als mijn collega Vos, Dirk Fransen, met zijn grote vriend Hermans. Die is altijd te bieden, jong, als je dan van de Vos, al jarenlang als je op de bieden nu. Dirk is ook mijn compaan in de politiek. De gedoodverde wethaaier, als er een nieuw beleid komt, Romein. Dirk, ik ben er wat zo zit, van harte welkom, jong. Je bent een uleman, dat weet ik. Ik ben een moes, een kat uit 7 levens, een moes uit er 14 is gebleken. Nu even naar de tijd dat we rondgingen. Wij zien eigenlijk de gebroeders Peters. In de 80e jaren werd ik prins van de kaketoes. Vandaar die muts. Die muts heb ik nog steeds en die haai ik in ere. Eenmaal prins bij een vereniging betekent dat ze die vereniging nooit in de steek moest laten. Ik doe al jarenlang tot de herenzitting. Daar ga ik naartoe. De enige keer per jaar dat ik drink. Iedereen weet dat Dree Peters als ongewijgers niet drinkt. Maar dan wel. Ik ben al in de taxi gesprongen, dik in trainen en dan kan ik het rollen niet goed. Toen kwam ik bij de Vijfmuis. Mijn vereniging, waar ik zo trots op ben. En sinds kort, is nog een klein mutsje, maar ik heb ook een geweldige grote steek. Ben ik bondsbestuurder geworden van de BCL, waar ik zeer trots op ben. En ik heet ook de voorzitter van de BCL. Van harte welkom, Mark. Je zit in de zaal, zonder dat ze erbij was. Maar dan zal ik u allemaal tekort doen als ik u niet welkom heet. Want je zit stuk voor stuk als fans. En het duikt leuk en het duikt goed als je berichten krijgt, morgens op je app, messenger, telefoontjes, bloemen, kaarten. Dat mensen zeggen, och, wat heeft mijn mam gelachen. Och, wat heeft mijn pap gelachen. Och, onze pap, die is al jarenlang, nog geen doen kieken. Zelfs de hertspecialist op het ziekenhuis zag tegen mij gistermorgen. Er zijn mensen bij ons van zegt, we kieken nu uit. Dat zo'n hertpatiënt zit. Nou, die jongen van Peters, die hebben deze week die avonden. En dan zit er tegen mij, zit dezelfde hertpatiënt van de Borg, Bellemarschut in Gluif. En jongen, kies toen nu. Die zit nou die avond te doen, om met de mensen samen en dan lekker te lachen. Maar nou die gebeurs. Hier stond ze. Ben, in de beginjaren, 168 kilo. En die was dus wel wie een knitsgrim, die. Keup. Dan gingen we met de gebroeders Peters trokken voor de Limburg, hebben we 100 gulden. Kregen we 100 gulden, verzopen die, gaat benzine erin, nog de volgende optreden. Dat deden we samen met Ben, met Koos, met de Zuup, met Frans, mijn zwager, met Harry, mijn zwager, en ook aan met onze Frank. En dan trokken we door Limburg. Dat was puur gezelligheid. En toen kwamen die bondje over. De PR Huis geschreven de eerste tekst voor de bondje avond. Dit was een act van die twee. Het was een blusje van mijn vrouw, die had het gekocht bij Weenkamp. We hadden het net, we zeiden het even aan doen. Ja, was kapot natuurlijk. Dat begreep ze wel. Toen had Ben nog, we waren een beetje mager geluivig. Toen waren er nog 158. En toen trokken we door Limburg heen. En het zone van het verhaal is, als je daar die foto ziet, vertel ik je twee of drie anekdotes van dat tijd. Eén keer waar, Keup, deze, dat is deze. Dat was het moment dat er vrijheidsbeeld was. En Ben, die heeft hoogtevrees, dus die kost nog niet op een gezet staan. Ja, wie gaan we dan doen? Ja, dat moet wat spectaculair zijn. Wat dachten die van een orangerie hier? Die binnenkort verboet werden. Dit zijn 20 meter van hier helemaal naar boven toe. En dan moest Ben op zijn tjukkelje omhoog. Helemaal goud gespoten. Keup geen honger en dat elke zou weer omhoog getrokken werden. Dat zei het onder tegen Ben. Die was altijd mijn beste broer geweest. En dan ging Ben de loggen. Hè. Pauze, wat er gebeurde onder de pauze. De dansmarietjes. Zo gaven we de dansmarietjes. Toen de straatvegers. En we liepen hier met die beste mensen over die bühne en Ben de hong erboven. En de goud druppels wilden er zo even. En ik kwam er nog toe, hè. Helemaal doorweeg door. Dat heeft er een tijdje zitten te razelen. Maar die had toen al eigenlijk het bloed in zich om artiest te zijn. Dat heeft ook laten zien door de loop der jaren. Toen kregen we dit, dat was een beetje de zwanendans. Mensen die toen hier waren, toen was Ben ook weer
Het meisje, ik heb hier koers op de nek. Toen was ik nog een flinke vent. En dat was een geweldige tijd, maar ik moet even een klein anekdote vertellen. Ben, dat was ooit boekspreker. Dat kost ook wel met zo'n pens, kost dat ook zeker daar. En toen hadden we zo'n kist gehoord, besjuren en lin. Zo'n kist, waar ze normaal aan begraven werd. Want we moesten zo'n poppen van een meter 70 hebben. De schuren, daar hadden ze een fijn kist met gegeven, die werden aangekleed en de koers sloeg erin. En dan hadden we vier avonden. Of we verkochten toen meer avonden als de uur, sorry uur, maar dat is wel zo. En toen de koers in die kist. En toen zei de koers tegen Ben gezegd, vanavond laat ik tegen lachen. Dan kom je toen niet bij je. Ach, de Christo niet verder, weet je, die jonge jongerijn, Christo niet verder, jawel. Die kist werd hier neergezet. Hoor. En koers had zo'n Oostenrijks buksje aan, kindje, die korte buksje met zo'n klep voor. Als ze moest flossen, moest ze de jongen neerdroeg halen. Dus wat deed hij? Ben, dat deed de deksel op. Kun je van die jongen tussen die klep laten vallen? Dat ding moet die boek. Ben, je schmiet die kist dicht, maar dan weet je het hele zaaltje zitten. Maar dat kost het natuurlijk niet. En dat waren zo van die dingen die we dan metmaakten. Maar denk erom, als je met je broer zo'n weg was, of we zitten met een oefenen, is het stress. Maar we zijn wel strevers. En waarom? Ze verstreven, ze willen die dingen die we aangepakt hebben, die willen we ook afmaken. En daarvoor willen we vanavond ook een shit om de oven brengen. En daar hebben we voor uw steun voor nodig. Als je dich in de flikker aanvindt, god naar hoes, dan vind je je eigen vrouw weer terug. Maar dan kan je gewoon hier blijven als je met een meisje hier zit. Hoor. Maar als je er niks aanvindt, zeg jongens, doe het nou net of het leuk is. Dat is ook een kunst, hè. Maar ik ben ervan overtuigd dat je niet net alsof hoeft te doen. Want veel kan ik je in ieder geval garanderen dat je om 11 uur naar huis gaat met een hele hoop vreugde en na de box en waarschijnlijk ook nog hartstikke verliefd geworden op die vriendin of die een partner die nevendig is. Amuseerig. Als je erg amuseert, amuseer weer ons ook. Zo lopen. Ja. Ramgestrest ben ik. Allemaal die gekke dingen, allemaal die rijke beestjes erin die springen. Komen die gestuurden dan nog met 2G? Gezopen en getest. Nee, ik ga nog nu sinds een paar jaar word ik nog een psycholoog. Omdat ik allemaal die dikke oren in de nek kreeg en me overal even opriet.
En dan steekt hij voor mij. Boom, boom. Ik heugde hem aan, die is helemaal gestuurd. Hier. En ik moet veel wandelen. Oh, ik wandel me kapot. Laatst was ik nog aan het wandelen bij de Friekenflat. Ik loop er met dat kiel gekroond. Hoor ik een geheim in de struik. Ik denk, ik ga kijken. Hè. Ik kijk in die struik, ik dan in Chinees. Ik zeg, en camera, wat is mijn tegen de hand? Ja, zet er. Chinees ga je een story vertellen. Jij moet weten, Chinees woonde in een flat. Maar Chinees heeft de sleutel verloren. Maar Chinees geen domme Chinees. Chinees slimme Chinees. Klimmen tegen lege pijp. Eerste etage, niemand thuis. Tweede etage, niemand thuis. Derde etage, wat ziet Chinees oog? Man komt klaar, laat vrouw los. Vrouw komt klaar, laat man los. Chinees komt klaar, laat lege pijp los. En, alles plat. Ik hoor het net vertellen van de Chinezen. Ja, ja. Die heeft ook alle pech, hè. Ja. Die was deze week met zo'n houten brugje. En in midden sting een bordje sterk genoeg voor één persoon. Sterk genoeg voor één persoon? Ja, de lubbe van de brugje halverwege klaats met de kloot in het maaien. Treedt er zich om met z'n in de andere kant van de bordje steekt. Gewaarschuwd man telt voor twee. In mijn huur nu nou, ik zal het even vertellen. Zeg het. Ik ga met de Schein vanwege de Noën, hè. Hadden van elkaar afgesproken dat we naar een gemaskerd bal gingen. Gemaskerd bal? Een gemaskerd bal. En we hadden met elkaar afgesproken om niet te verklappen wie we verkleed waren, hè. Oh, geluk! Ja, hè. Dus ik had me geen kooibepeks gekomen, dus met zo'n masker, hè. En ja, Schein had zich ook uitgekomen. Ja, ik wist ja niet waard, hoor. Ja, ja. Vrijdagmiddag 3 uur weer ik met er een partij krank. Zo te flikken. Jo, man, ik kwam met de reeskak niet normaal, hoor. Ik zeg tegen Schengen, ze kan maar alleen, hè. Ja, komt er een onge, had hij zich verkleed wie pastoor. Zo te flikken. Ja, ja. En die pastoor pech een masker op en dan ging er weer rechts. Ik amuseerde die jongens, ik gun het dicht, hoor. Maar ja, weet ze, een paar uur snel weer ik wakker. Beter. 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 Maar. Ik denk, wat zou ik doen? Dan weet je toch niet wat ik aan heb. Kooi mijn persje aan, masker op. Ik denk eens kijken wat een vetse goede rol is toch, hè. Dus ik kom er in die kroeg hoe die allemaal die gemaskerde mensen stingen, hè. Och, en dan zo ik een flik vloeien met iedereen, hè. Ik zit mijn oren in de nek, ik denk, gierende kopboot, hè. Ik denk, boom, boom. Ik denk, rustig blijven, hè. Ik denk, niet verklappen. Dus ik heel langzaam naar hem toe. Ik heb me dan met schuifelen zo, hè. Komt er naar mij toe, zit er zo. De zuster gaat uit, zelf als de boete gaan. Ik denk, nu hoog om de tenue te geven. Hè. Ik denk, boom, boom. Ik denk, gewoon kijken wat er duidt. Die hebben mij de boete nou. Heer nu, de heer heeft de hoofd gemaakt in de tuin, zeg ik tegen haar. Dat meent ze. Oh, maar ik denk, even wachten we, boom. Hè. Die partij pakken me toch, hè. Ik naar de kooi, maar ik wie ik op de stoel zo, dat pechje goed en ik wachtte tot de kump. Hè. Och man, die ogen die werden steeds dikker. Ik werd er ramgek van. Ik denk, och man, ik word echt... Ja. Dus op een gegeven moment, 12:30. Neem eens. 1 uur. Neem eens. Kan je zich voorstellen wie ik daar zoot? Och man, het bloed kookte mij. Dan komt er mij om 3 uur naar binnen. Die riet die deur op, zit. Ja, dat gaat hier. Ik denk, nu ruw ik hem echt te koopboot. Die moest kijken of er de woorden spreek. Ik zeg, enne? Heb ze zich geamuseerd? Nee, zat ik amuseer me nooit zonder wat ik zit er. Na 10 minuten waar ik het meug, heb ik het pechje aan pastoor gegeven, ben ik gewoon kaarten. Ja, en dan moet ik dan zeggen, heb het het verschil tussen een jegert en een vrouwenjegert? Een jegert en een vrouwenjegert? Ja. Nee. Weet ze niet? Nee. Let op, hè. En de jager, die heeft zo'n grote kilif en een broene. Ja? Die steekt die neven hem. In de kilif? In de kilif. Een geweer heeft er in de nek. Ja, ja. En het heersje ligt in de tas. Ja. En een vrouwenjager, die heeft de kilif weg. Dat jager heeft een geweer heeft er in de heen. En een vrouwke ligt met droege kant naar boven. Het heersje. Ja. Maar, jong. Dat is het.
De gumbers aan hier. Wat heb ze nu bij die gang? Kom maar, Markje. Wat is dit? Een chichihuahua. Een wat? Een chichihuahua. Wat is dat voor een kilof? Dat is een hele zeldzame hondje. En daar heb ik me extra mee gekocht. Vanavond had ik op Roerzuid wonen. Die is in de Veilben weggegangen. Ze hebben door in die kakbuurt gaan wonen. Hè? Ja, daarna hebben we me dat woorden. Maar ik kost niet, zei je daar, van die mensen in dat veldje. Ik denk, ja, dan koop je toch ook een passende hondje, een chichihuahua. Die dode flikker die er is. Maar goed, in ieder geval, dan laat ik ze overstroot. En dan doe ik hem de deur op en dan schieter je door die straten op Amberg. En dan komt er weer terug in de auto met het stertje tegen de deur op en dan doe ik hem de deur op. Hè? Dat is een fijne hondje. Houd hem met het stertje tegen de deur op. Jong, onze pluten weer een eigen sleutel. Och. De kielp van mij kleurt mij te gezet voor. Zeg maar aan, zo'n gebreide kielp, is dat duur? Nou, een puppy, dat kost toch gauw 1000 euro? Wat zei ze toen? Een puppy kost gauw 1000 euro. Dat vroeg nou niet wat een puppy kost, nou vroeg wat zo'n hond kost. Oh. Nee, wacht, vertrouw je, een puppy is een jonge hond. Ja. Maar wat zei ze toen, 1000 euro? Ja. Nee, dan breng ik mezelf uit. Zeg trouwens, Kiegen schoot naar mij. Zet je niks naar mij? Even kijken. Doe niks van een kerel. Altijd dat katten tegen. Nee, ik had het drukke zin, maar ze kwamen ze in de heet en een wolf. En een wolf? En een wolf, maar ja, die zien hoe beschermd dat dus laat zitten. Hé, hey, kom op nou, waar zit die wolf? Nee, ja, hoe zal de wolf hangen, denk je? Oh. Maar wat is los dan? Huh? Wat is los dan? Ja, ik ben de schoonheidsspecialist. Nou, de schoonheidsspecialist? Ja. Je was niet thuis. Zal ik tegen een tip geven? Ja. Kan ik de volgende keer nog een aannemer? Nee. Weet je wat ze moest doen? Dan moest ik een facelift pakken. Een wat? Facelift. Facelift, maar dat kost wel veel schuim. Ja, dat kost veel geld. Dan moet ik ervan betalen. Ik moet op dat Ambeek doen met die facelift. Als het voor het schuim kost. Ik moet dat die heel rekeningen betalen van de week aan met die dure hypotheek met die gouden daken door. Zeg goed, facelift. Dat liep me wel, ik had van mij een facelift. Hey, en zo'n lift, het is net van die jong kerel, te bier. En gaat hapjes en dan op en neer. En op en neer. Boom. Gek man, dat is geen facelift. Jo. In een facelift is een lift en dan duw je die trillen strekken die alles strak wat ze slap hebben zangen. Och, dan moet ik de schenk van mijn ogen sturen. Wie zou dat dan? Ja, die heeft ook van alles slap hangen. Nee man, dat is veel te duur, zoek ik dan een nieuwe vent. Och ja, Tru, een nieuwe vent. Wie doet niet dat? Toch is nou zo'n datingbro. Ja. Een datingbro, dan maak je die zo'n profiel van dich. Een wat? Een profiel. Een foto. Een foto. Ja, een foto, dat is al wel een grote foto. Maar goed, die maken een foto van dich. En dan zoek je die van dich in de vent. Want? Ja, ik ben daar ook nog geweest. Pas bij zo'n datingbro, die begon te trekken met de camera. Dus zo te flikkeren. Ik zeg, en nee. Ja, zegt ze, we maken een advertentie. Een wat? Een advertentie. Oh. Zit en die willen van die deze week nog terug. Wilt je hem deze week nog terug hebben? Ik zeg, keer, zeg maar, dat hoort ze dan niet bij te zitten, hè? Ja, maar ik moet ook een nieuwe vent, hè, maar dat moet wel knaak hebben. Wacht, dat heb ik ook. Ik droom altijd over een miljoen, net bij mijn opa. Heet hij dan een miljoen? Nee, die droomt ook altijd over. Oh. Hé, hey, maar hoor nu, de nieuwe van mij is al meer dan 4 jaar werkeloos, die luie rotte boom. Ja. Is er een dingel, hè, en die gaat er solliciteren, hè? En op het laatste van het gesprek zit de baas zo, toen is aangenomen. Dus hij uigt hem aan en zegt, wat kan ik verdienen, jong? 1500 euro zit er, maar later verdien ik er zeker 2500 euro. Weet je wat hij zei? Nee. Kom ik later wel terug. Ik moet al gaan bezuinigen, dat wil ze niet weten, hè. De naaien van mij, die heeft zich al de snor af laten scheren, hè. Alleen om te bezuinigen. Dus nog af laten scheren? Ja, toen aan de lippen afgeschoren. Waarom dat? Dan kan het een sigaret oproken, toen aan de tang.
Ik loop niet, het is nog onderafzeren. Hoeveel dat dan? De kinderen erin doen aan de raaier. Maar dat moet je niet doen. Ik heb hier nog vier slipjes gekocht bij de Vibra. €4,95, vier slipjes. Nee, dat meent ze. Daar heb ze niks aan. Wieso niet? Als ze de ene lucht vliegen, heb ze alleen maar de elastiek om de pens hangen. Nee, ik ben laatst ben ik nog bij ze. Ik ben bij sociale zaken geweest. Oh, bij de soos? Zo ja. En dan mogen ze zo, wat doet je voor de kus? Ik zeg, ik ben worstelier. Worstelier? Ja. Ziet er niet uit, hè? Dat zag jij ook. Ik zeg, nee, maar ik moet wel elke maand worstelen om met die paar cent van de grond te komen. Ja, daar heb ze wel gediegen, Nel, want ik moet ook worstelen met al die jongen die ik heb. Oh, wat u? De beer niet. Oh, Maatje, de beer niet. Dat is geen tietje dinges, maar dat is pitboemer. Ik kan de groegen die zak gelijk hebben, de beer niet. Ah, wat een kielf. Oma, jong, oma. Ik ben benieuwd, ik moet ook altijd worstelen met al die jongen die ik heb. Ja. Ja, ja. En wat voor dat dan, hè? Ja, ik heb heel veel kinderen, heb ik. Ja, dan moest je de pil gebruiken. Ach, zei hoe met die pil, man. Die gebroken jaren. Ja, en hè? Ja, als je erin duwt, vult die ook weer droed. Nou, Trudy, die moest ze niet erin duwen. Wieso? Als je nou van die charpentig werd, hè? Pak ze die pil en duwt ze die tussen die knieën. En hult ze die stevig vast. Dan krijg je het soepengroen er niet omheen. Zij mij toch uitgeren. Weet je wie ik doe met een haaien van mij? Wie doet seksdeus met ik met een haaien. Nee. Da, nou, de witte is zo'n kleine, nee. Nou, zo ja, we kunnen wel de baas zijn, maar met het poppen is het toch het minder. Ja. Dan pak ik een hummer en dan zit ik hem op de hummer. En als we dan een foto zien en ik zie dat hij met de ogen beter dan je, stap ik het deur om hoe die pen doet. En wie lang heb je toch geen seks meer gehad dan, hè? Oh, wel. Seks. Geen goede voor seks. Toch zeker een mooie vier niet meer. Ben ik zeld. Ja, dat zou wel. Doe dat niet ik... zeker dat je met een nummer met hebt genomen. Oh. En wat moest je met een nummer? Ja, de nauwe van mij is ook zo klein. En we doen dat ook met de nummer. Maar dat gaat er niet op staan. Wat doet hij dan, hè? Hij gooit met hem over de kop en trekt zich op in de hengsels. Papa. Ja. Je weet niet, doe geen mee bezig zit weer. Ik ben de vorige week ben ik naar de dokter geweest. Naar de dokter. Ja. Met de fiets. Met de fiets, ja. Ja, ik heb Truun nog metgenomen. Ik heb mijn kebarsen getrappeld. Zo stond er geen zaal op de fiets. Lauw, en ik kwam neug. Op een gegeven moment stond ik binnen met de lippen tussen de kettingen. En dan kom ik bij de dokter en ik zeg wat er is. En dan zegt er een giftige briefje. Een recept is dat? Nee, een briefje. Dat is zeker een recept tegen. Dat was een briefje, want ik moet met dat briefje naar de apotheek komen en dan krijg je het recept. Oh. Man. Ja. En ik kom gewoon en ik zeg alstublieft en ik hoefde met het recept. Je zegt, moet ik het doen? Ik zeg, nee, ik lees het zelf al. En dan komt een kooi met de kutfiets, hè. En ik pak dat duusje en ik pak dat briefje dood en ik lees dat er steeds door 3 maal daags 1 in de anus. Oh, de anus. Ik ben er lezen, doe dat niet. Ik heb die heel kooi afgezocht, ik heb ik de anus geloten. Nou, de moeilijkste al die. Ik heb nog teruggebeld, ik heb zo mijn anus geleerd. God, ze van mezelf dan vind je. Maar, nou, op een gegeven moment heb ik die zolpil. Heb ik die maar in het kleedje geduwd, het water zo kapot gemaakt en hop. En na 3 dagen heb ik de dokter gebeld. Zeg, dokter, die pillen van u, die baten niks voor hetzelfde geld, dan heb ik die in mijn reet gestoken. Is die een anus? Nel, dat probeer ik al de hele tijd te zeggen. Anus, is die een reet? Hij heeft heel week de barsten gezocht door die bovendrop. Jong, Loes, ik heb het niet aan het maken. Ik heb het al van de overmicht. Ik ben echt helemaal voegsbeeld van dat gekke.
Nu zit er bij de vrijwillige brandweer. Maar joh. Maar jongen, daar werd ze echt volgens mij van, hoor. En iedere dag komt dat roes, die kent al ene commando. Wat kent een commando? Een commando, ja, ik zeg, nou, lekker toch een met de commando. Je ogen weer in een keer, boom. Tweede dag kent twee commando's. De kop uit, hè. En de vierde dag staat er, ik ken nu vier commando's, zullen we oefenen. Ja, ik denk, met z'n waard, ik zal 32 jaar met hem samen. Gun hem dat plezier, hoor. Commando 1 zit de gang naar boven. Ik ging er geen gebeuren, hè. Dus ik naar boven, hij achter me gaan zitten. Commando 2 doet te goed, hè. Hoor, ik sting het in die jonge vlui, hè. Commando 3 ligt tegen bed. Ik lig daar helemaal poedelnaakt in bed. Met de roer kan je naar boven? Jazeker. Kupte langs me. Niks. Ik zeg hallo, commando 4. Ben ik vergeten, zit toch? Ik zeg meer slang. Maar met vuurke waren aardige sissen. Het zal aardige sissen worden dan, hè, hoor. Dus, Zeg, ik ben nog deze week bij de opticien geweest. Hoe? Bijzijn? Wat moest u bijzijn? Ik ga voor contactlenzen. Voor contacten of voor dat dan? Ja, daarna je de ritme met vrije de ganse panties kapot. En dan moet de bril afzetten. Ja, dan fritter ik het bankstel kaal. Heb ze ook zo'n lastige, hoor? Ja. Oh. Ik heb 7 kinderen, heb ik, hè. En nu heb ik hem eindelijk zover heeft ze laten stentificeren. Hakkie, zakkie, zak en bakkie. Nee. Congeren. Nee, stentificeren. Steriliseren. Oh, ja. Dan weet je wie dat geeft? Nee. Dan snijden die zijn zoodcel door. En dan komen er geen koelkupjes meer door. Meent je? Ja, en dan 3 maanden na, dan moet er met dat zuurtje moet er naar de dokter voor te controleren, hoor. Kijk er zo'n putje. Oh. Ligt er zich op bed, putje in de linkerkant, vloep, over het putje op het laken. Maar dit is niet vreemd. Nee, je pakt dat putje in de rechterkant, linkerkant, vloep, over dat putje naar de andere kant op het laken. Door waren het kotsmug. Hij pakte zich dat laken op. Ik kom met dat laken naar het ziekenhuis, dat ze me gaan aanslekken, hè. Ze steekt het laken in de nek naar het ziekenhuis. Hij komt op de receptie. Ja, met de putje ging het niet. Geet het ook met de laken. Knol, dat mokkertje kijkt hem aan. Zeker, meneer. Zit ik maar in de spreekkamer bij de mens met het schootje vervangen. Hé, hey, maar dames, luister. Ik vind het wel goed, hè, maar ik ga naar de kooi toe, hè. Blijf je nog even hier? Ja, nog ik ga waven en bekijk het maar. Hoi, nee. Hoi, je wel. Ik heb een in de putjes, hè. Jazeker. Ja. Nou, nu ze dat hebben, de putjes, ja. Die voor mij... Wacht eens even, ik kom met de kiele weg, want de biedt hier. Die voor mij wil dat soort in laten vreren. In laten vreren? Ja, dat de Bilo. Ja. Kom daar met zo'n putje aan, hè. En eerst zal hem in een foddelen, en dan zit er nou, help ik eens even. En ik aan hem met links en met rechts en het ging niet. Komt toevallig de buurvrouw binnen. De buurvrouw? Ja, ik zeg, help het even. Die deed, door de buurvrouw binnen? Die deed zelfs met de moel. Met je moe? Ja. De buurvrouw? Ja, ja. Ze kreeg het putje niet op. Oh. En deze week... Oh nee, doe eens. Maar doe eens. Ja, dat ik maar. Je bent seksistisch, nu, hè? Ik? Ja, en ik doe niet meer aan seks. Ik doe het al sowieso niet meer zo'n condoom. Condoom op 10 en 15? Dat hebben ze toch geen nodig kind dat ik een jongen mee kreeg, hè? Nee, maar wat denkt ze van... Salmonella, met die A, ja, ja. Deze week maak ik met mijn kleinzoon een wandje in het park. En ja. Oh, jong, die kleinjongen die zin, dat is alles voor mij. En die wil een wandje en dan kom ik Tilly tegen in het park. En dan zeg ik, och, is dit de kleinzoon? Ik zeg, ja, ja. Och, zeg, dat wat een geluk, jong. Och, wat een lekkere, wat is het toch wel geluk goed, hè? Wat een lekkere! Och, wat zit hij er gelijk uit? Hij zegt, nou, deze schoonzoon heeft toch het meer moeten doen dan lekker. Dat is een goeie, die heeft me al 4 kleinkinderen bezorgd. In de schoonzoon? Ja, als mijn Arie, net zo goed als vogelen, als hij kost lullen, hoef ik nooit mijn vibrator mee te vullen. Die kleine van mij, die heeft me deze week betrapt. Waar ik met de naaien bezig op het bed en ik zo bovenop hem, hè. Met die salmonella, joh. Ja. En ik denk, oh god, oh god, heeft de kleine me gezien. Ik denk, dat schuif gaat morgen vroeg bij die boterham. Jawel, dus morgens. Mam,
wat was toen gisteren bij pap aan doen? Ja, ik zeg, pap, dit en een dikke boek. Wat? En dan ga ik toch s'avonds, voordat ik een slapen ga, even opzitten. Dat het een beetje dunder werd, hè. Och, zegt de kleine tegen mij. Laat gauw geweren. Want als toen vrienden bezwerken, komt de buurvrouw die blussen meer op. Nou, had ze gehoord dat ik op vakantie was geweest? Hoe ben je hier geweest? Naar Cuba. Cuba, och, daar had ik ook lang voor gespaard toen, naar Cuba. En ik geloof ze niet, de eerste avond wie ik toch had ik dich toch een Cubaan getroffen. Oh, ik ben zo echt zo'n dode Egbert-figuur, hè. Zo'n lekker kleurtje, joh, zo'n lekker kleurtje. En die rook ook nog lekker, hè. Zo, dus ik trek met hem een verkeerd zonnetje naar oren tegen. Och, ik zie het helemaal voor, maar ik weet nu nog scherpen En had ik gevoddeld en zeg ik, kameraad, wie heet stoelzitter, dat zeg ik niet. Maar 14 dagen heb ik met hem gevoddeld. 14 dagen. Oh. En de laatste avond zeg ik, kameraad, zeg me nu wie ze heet. Nee, zitter, dat zeg ik niet. Ik zeg, hoeveel niet, ja. Toen lacht ze me goed. Ik zeg, ik beloof dich dat ik niet lachen. Ja, zitter, dat is goed. Ik heet Schnee. Schnee? Ik heb me te barsten gelachen. Ja, dat klopt. Ik heb me te zussen maar zitter, dat ze me goed lacht. Ze zeg, ik lach dich niet goed. Zitten we dan? Ik ben me voor een stel dat ik toe eens moet vertellen dat ik 14 dagen op zo'n stuk sneeuw gezeten heb. Zeg je goed, ik moet eigenlijk nog even naar Lies. Lies, dat heb jij iets gewonnen met Kine. Wie heb iets gewonnen met Kine? Hoe zit het hier neer? Toes op de slaapkamer. En die stond dan, hè? Och, dan moet die geit maar tegen kunnen. Ik zoek onze burgemeester nog met een verrekrachter op de fiets. Een verrekrachter op de fiets? Ja, ik zeg gewonnen met Kine. Ja, zag dat verkje. Dat waren gedonders. Kom gewoon, want dat prenderen. Hé, oh ja. Hoi. Ik heb deze week nog morgen naar de voetbal gekeken. We gaan door de WK, hè. Ja, met mazzel. Dan komt dat oranje gevoel weer aan. En dan komen er een paar pruisen achter. Ja. En dan ropen die, met dat oranje gevoel, ropen die dan... Wilhelmus van der Zoe, dat zingen die, hè. Wat meen ze, wat dan gaat in mij loskomt. Nou ja, goed. Weet je wie een verke flut? Nee. Een verke flut. Zijn een verke. Weet je wie 64.000 verke flut is? Nee. Geen niet meer zo goed, hè. Oké. Zeg, we moeten nu gewoon maar wat los, jongens. Mannen. Ja, goedenavond allemaal. Normaal hadden we hier met het ganse ornaat van de Velmische Slangen. De prins, de wienkoningin. Maar dat is allemaal anders gelopen dan we hadden gedacht. Maar desalniettemin willen we u Gerrit aanbieden namens de Velmuus. Want we willen dit natuurlijk niet zomaar aan ons voorbij laten gaan. En daarop hebben we gedacht om u Koos, Dree, maar ook Ben. Ben, trouwens nog hartstikke dank voor 2 jaar inzet. Om een BCL-treffen te willen organiseren. Helaas is hij niet doorgegaan. Van nou eigenlijk nog een heel weekend voor de boeg. Maar ja, we hebben er nu 3 schoon avonden gemaakt. En we willen u Geer bedanken. En we willen u, kameraad, voor het leven van de Velmuus maken. Dat ken ik. Nou, dat wordt een zware zeg. Is niet voor het aardig is, hè, Koos. Dat ken ik. Ja. Dat is in de handen, jong. Oké. Fantastisch. Hartstikke bedankt. Nou, dankjewel allemaal mee. Jongens, is dat het net zo goede stad? Dankjewel, jongen. Jongens, dankjewel. Bedankt tijdens de ploeg. Voorzitter. Jongens, ik kon hoe zijn, hoor jij? Ja. Ja, ik zie. Wacht even, Koos. Koos. Oh, dat moet werken, Oh ja. Hou aan met de visietje dingen. Ik moet mijn spoor, man. Kom maar, kerstje chocolade. Kom maar. Goed, dames en heren. Ik moet zeggen, het ging even snel achter, maar dan zeggen we gewoon, nou... En je kent het misschien uit de lups op een begrafenis, achter de verkeerde kist. Nou, dus even allemaal de handen ook, een beetje gaas, gewoon vragen. Oké!
Al heb ze peesten wie de vliet. En ben ze echt de knapste niet. Dames en heren, zingen en drie. De lups op een begrafenis. Achter de verkeerde kist. En wat zeggen we dan? Door je zang, hele dikke kop en de paracetamol is op. Even allemaal samen, dan gewoon weer aan. Ten slotte blik me nu, vriendin, ook nog ene vente zin. Nou, ja, dan gewoon even die handen boeken. Even allemaal die handen boeken, dan gewoon weer aan. Nee, niet alles in het leven. Geef die grafisch, doe dat wil. Kijk die goochens, schepper neven. Door al die tacos toe van het lekker. Geef al die zonneschijn of regen. Dus is het soms ook waar in shit. Ja, nou wel. Al wil de raam en toe het stegen. In hangen daar vult het weer met. Let op, ik word alleen de dames, alleen de dames. Kunt ze bieden dokter aan, de hupsy springt verkeerde maan. Alleen de dames zingen. Nou, ja. Mannen, een lekker bokkel aarzeloers. Die wil op stel en sprongen hoes. Alle mannen zingen. Nou, ja. Zeg je dat niet vreugen mee, met mijn beste vriend bedrieg. Allemaal samen. Nou, mannen, wel pils gehakt en toet verdreed. Het humor spiezen maar de wezen niet. Nou, nou, ik hoor weer die handje, maar wel met die handjes. Nee, niet anders in het leven. Geef die grafisch, doe dat wild. Oh, wat is dummy. Geef die goochens, schep de neven. Noël. Door al die kakkels toe van hels. Geef al die zonneschijn. Geef al die zonneschijn of regen. Dus is het soms ook waar een shit. Oh, dat is zo mooi. Al wil de avontuur het stegen. In hangen daar wil de weer met. Dames en heren, dan moet je me helpen, laat op. Ja, la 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 la. We gaan doorzingen. Ja, la, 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 la. Oh, lekker. Geef al die zonneschijn of regen. Dus is het soms ook waar in shit. Al wil de avontuur het stegen. In hangen daar wil het weer met. Ja, nou en. Al wil het avontuur het stegen. In hangen daar wil het weer met. En wat zeggen we dan? Nou. Nou en, dankjewel. Nou, nou hier. Ik zie even naar Ron, dat ik iets neem met de vorige monica. Zo'n oven wie van oven, dames en heren, de is, dat moet niet kort duren, maar dat moet net iets langer duren. Langer. De oven was jong, knikt de eerste al droom. En de eerste smaak al niet nog meer. En mijn meisje zo schoon, zag dat nog ze niet doen. Maar we blijven vanavond, ja, langer nodig gezuren. Langer, weer blijven vanavond, ja, langer, dit is zo lekker. Langer, weer blijven vanavond, ja, langer. Stond hier op de buurt, maar ik vind het soms zuur. Als mijn optreden weer is gedood. Want het zit in mijn bloed en die stemming is goed. Daarom zing ik gewoon nog het langer, dan gewoon weer. Langer,
dan zing ik gewoon nog het lange. Dus dat klinkt dan lange. Dan zing ik gewoon nog het lange. Naar dit show is die verhoor is. Ik weet het nog lang niet verdien. Lange zingen. Weer blijven we nog een keer. Laten we allemaal een beetje meer kloppen. Prachtig. En dan gaan we weer, dames en heren. Maar ik hem doet niet spiet, vrede Rijn en een tiet. Dan heb ze de laatste gedronken. Voor onze leven heer is de boven geen bier. Anders leef ik nog liever het lange. Lange. Dan leef ik nog liever het lange. Lange. Dan leef ik nog liever het lange. Naar dit zoon is niet te door is. Ik wees is nog lang niet verdien. Lange. Veer blieven we nog het lange. Kom hoor. Oh, geweldig, dames en heren. Het keer weg in de kick. Dat is echt fantastisch. Let op de golven met z'n allen. 1, 2, 1, 2, 3. Lange. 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 Lange, lange, heel blijde ben alweer gelang. Ja, dames en heren. Ik mogen horen vanaf 1992 proberen liedjes te zingen. En ik maak ook heel veel met onderwegers. En meestal is het altijd vijandigheid tegenover elkaar als ze voetballiedjes gaan zingen. Zing ze een liedje van bloed, zweet en tranen. Dan komen die mannen van Feyenoord. En zing ze You Never Walk Alone, dan komen die mannen van Amsterdam. Dus op een gegeven moment denk ik, hier moet ik een einde maken. Dus in plaats van bloed, zweet en tranen, het noemt het nummer Bloed, Worst en Hanen. Het is heel makkelijk. Dus bloed, zweet en tranen. Met bloed, worst en hanen en een frietje mayonaise afoefenen. Met bloed, worst. Geweldig. Pak even de aansteker, steek de buurman een brandje, de haan omhoog en ga ze gewoon. Speciaal voor mam. Ben verwend geweest, jouw strontje verwend geweest. Als ik trek hier, in de tijd. En dan moet ik hier zingen, een lach met Rona. En lach. Zo voel ik me vandaag. Verwend door mijn man, die smeerde me te boterham. Met bloed, worst. Worst en een frietje mayonaise. Met bloed zingen! Oh, is de kost hoe dat ik nu op leef? Ik heb gelukkig, maar ook verdrietigend. Wie dek, hij stoot ik mijn hart. Maar ach, ik ben tevreden. Met alles wat ik heb verwend door die man die smeerde me te boterham. Met bloed, worst en hanen. Kippenvel. En een
frietje mayonaise. Met bloed zingen. Is de kost hoe dat ik nu op leef. Ja, dames en heren. Ik heb al huid gedaan. Ik heb al met de broer gestoord. Ik heb op een biljaar getrampeerd. En heel veel lurrie onder het feest. Maar ik heb genoten van de vriendje of van de kameroortje, van iedereen. En daarom speciaal voor u, speciaal voor mam en pap, voor onze huid, bloed, worst en harde! Met bloed! Worst en harde! En hoe doorzingen, hè? En een frietje mayonaise. En een... Met bloed, was en hanen is de kost voor een nieuw leven. Met bloed, was en hanen. Doe zingen. En een frietje mayonaise. Nog één keer, dames en heren. Met bloed, zingen. Hallo. Ja, ik ben hier en die hebben me gevraagd of ik u het wil vertellen over de leefde. Leefde. Ja, kijk, leefde krijg je vooral op het moment dat we geboren werden. Van net in de eindelijke zijn ze al helemaal gekke bos, hè. En dat blijft in heel leven blijft dat zo zitten, toch? Wie de ene gaat meer, wie de andere gaat minder. Bij ons en de koe, hè. Die aaien niet. We hebben de hele dagen van tjatje hier en tjatje daar. Hè. Dat mijn broer soms zegt, en ik verdrief ze niet een beetje. Maar dat gaat gewoon de hele dag door. En dan zult ze zeggen, er is nooit het mis. Maar toevallig deze week hè, zitten we aan de tafel. En dan zei het nou, keup, als je zin is, doe Frits. Dat was net een verkeer, want ze kijken was ze nooit. En dat is hetzelfde als ze die hoedhuis. De zuik liggen woens hoedhuis, de boek liggen zo. Ik ben toch niet in hoesheids, toch? Ik zeg, nee, schatje. Want als ze mijn hoeswaaitser was geweest, had ze het gewoon opgeruimd. En dan kon ze niet tegen, hadden mij met de pannen in de nek gehouden, hè. Ja, en toen ben ik toch een klein beetje op mijn vel gesprongen. Toen heb ik hem eens een flink vast gepakt, hè. En nu lig ik op het ziekenhuis. Ja, maar ik ben vanmorgen ben ik naar de bekkort geweest. En dan heb ik zo'n appeltaartje gehaald, weet je niet. En dan zo'n sokkelpleitje, dat weet het kind wel, zo'n sokkelpleitje. En dan staat op, liefde is die een vrouw een appeltaartje met brengen op het ziekenhuis. Ja, ja. Want weet je, kijk, heel lang geleden, wie er nog geen mensen waren, hadden ze lieve heer de aarde gevonden en een poot erdoor, je hebt buimpjes op, je hebt struikjes, je hebt beestjes. En op een gegeven moment denk ik, er zit toch een man neer. En een man. En in de tijd was er nog geen kroeg. Die verveelde zich kapot. Ja, joh, wat doen die dan? Die kreeg ik met hun jonge heer, hoor. Die spraken er zelfs tegen. Toen waren de bieden die gehoofd hebben een naam. Die van mij heet Harry. Ja, en dat is zo dan altijd doorgebleven. Zelfs tot op de dag vandaag. Weet je. Tot op de dag vandaag stond een kerel soms voor die spiegel zo. Weet je niet. En jong. Wat hebben we toch vroeger een schone tijd samen gehad, hè? En dan zei die eid overeind ook zo aan dicht. Ja. Maar onze leven hier had al heel snel in de gaten dat geeft fout. En dan had hij op Venus had hij ook een vrouw. En die dacht, met z'n waard, ik breng die in samen. Dus hij komt met die vrouw naar de aarde en dan komt de Adam tegen. En zit de Adam, dat is Eva. Ja, ja.
Ja, die hadden wist niet wat dat met moos was. Dus ja, ze heeft onze neef even wat bekeken nu een paar dagen. En dan kom ik nog wel eens terug, hè. En wie die s'avonds in de hut waren van Adam. En even zegt die ongevloeien hoe die schrok de Adam zich kapot. Die zegt, die hebben dicht de pimmeloed gereten. En, maar van het een kwam het andere. Dus op een gegeven moment hadden ze ontdekt, want hij kreeg drek in de pievenstimo. En hadden ze flink gefoddeld. Maar in dat tijd hadden ze nog geen tissues. Nee, nu zelfs geen handdoekjes. En al heel zeker geen gedienen. Want even zei dat doe ik doen met de jacht in dat soepengrun. Ja, zei Adam, met z'n wat kan dan even in die beken, dan was ze dat zuiver. En dus ja, nou is dan even in die beek gekropen en met kwam ons leven hier bij Adam zit er en is het gegangen. Nou, geweldig zit er, geweldig. Och, joh, wist even hoe dan, ja. Dus dat soepengrun, dan was ze in die beek. Zit, oh shit, zit, heb je net vissen gemaakt. De reuk is er dan nooit meer vanavond. Ja. Maar ik zeg, ja, joh, dat is, ik bedoel, kijk, mannen is, die hebben, die hechten er heel aan, die hechten er heel erg aan. Want ik heb een broer, die heeft een constante erectie. Continu, die is er met naar de dokter geweest. En de dokter zei, ja, kan ik weinig doen, die is te klein om te hangen. Nee, ik zeg niet wem. Maar ik zag hem eerst, ik dreef nu rustig, toen kreeg een herdenvaart van man. Ja, dan. En met die reuk waar je net over hebt, dat klopt echt zo, hoor. Dat echt, dat is net vis. Want we hebben toen 4 meisjes en 3 ruiken naar vis. En 1 naar ooie. En als kinderen lopen we er heel geërmend in de slaapkamer, dat ze geen last van muggen. Nou, ja, maar wie dat gaat aaien werden, wie dat gaat jeugd in dat soepengrun kreeg. Hè? Dat allemaal die mannen, als die ooien roken, heugden die af. Ja. Toen op het werk kwam er een en dat klikte drek. Hè? En dan zei dat ze allemaal van samen uit kon eten. Ja, ja. Dus die zitten te eten en de ootman ziet de teer half leeg. Hè? En dan zei dat smaakt het niet. Jawel, zit er, maar ik ben geboren zonder reuk en smaakzin. Nog de koe hier. Drek nog de koe. Dus hup, die kleeravond, dat hup, die in de krib met de roege kan naar boven. En de man die springt erbij en begint duikt er onder de dekens. Na een minuut kwam er boven, wat is het niks, zit er, hup, die ging er weer heren. Na 2 minuten kwam er weer rond die. Wat is er toch? Ik zei, er weegt niet meer gereeds. Ik heb die tranen in de ogen. Ja. Ja, en de vrouw die ik net over had met dat kleintje. Dan die vrouw was naar de dokter geweest. En die zei, dokter Loes, ik kom nooit tot een hoogtepunt. Wieso niet zitten? Ja, die vloept tot de hele tijd uit. Ja, zei de dokter, daar heb ik het voor u. Ik maak nu een klein ijzerpleitje in dat soepengrun. En nu een man maak ik een magneetje aan. Ja, ja. Yeah. En een maandje nog komt er die vriendin Johnson tegen zitten. En wie is het? Oh, ze zijn hoogtepunt na hoogtepunt. En wie is het met de gemeente? Ja, die zit in de gevangenis. Wie dat dan? Ja, ze zit voorwaar aan het zwemmen. En dan kwam er een meisje met een beugel. Ik moet weer verder, mensen. Dus, dan komen ze hier, de werkers, hè. Mm-hmm.
geef lief even de bier, jongens. We gaan dadelijk over naar onzin nieuws. Maar daar heb ik wel even bij nodig. De spraakkind van de... Hoe heet die ook alweer? Afrikanen. Nee, Afrikanen. Oh, je meent doven en slechthurende. Die bedoel ik, okay. Die bedoel ik. Oké. Dus ik vertel het niets. Ja. En doe best degene die de luid het ook, want die zitten met geen doven wie vanavond en al die slechthurende daar. Oké. Toch over heren, jong, kom op. Als het goed is, dan komen de beelden, ja. De gebroer Peters is op bezoek geweest bij Rutte en de Jong. Nog een stevige dialoog. Mochten de avond in de Schouwburg doorgaan, ook pleiten de broers voor meer heng en bed, betere waardering en vooral genoeg IC-capaciteit. Maar Ben moest wel tegen Mark Rutte beloven dat hij tegen een vriendelijk briesje kwam zingen als Rutte weer premier werd. Dat vriendelijk briesje is afgesproken 25.000 euro. De gebroers samen met de Huyn naar Den Haag geweest. Het laatste nu is dat Jo Gerris, onze geweldige coach, Jo Gerris wordt handel genomen. Dat beeld van hem, zijn buste, die komt nog 40 jaar. Komt hij eindelijk een keer tijdens het 40e sportgala. Nee man, handballen, kluppel. Komt hij dan in die Jo Gerris hal hangen. Het beeld staat nu nog bij de dochter van Jo Gerris en die vindt dat dat beeld van de beste trainer die we ooit in Munich gehad hebben, is de toegescheurd in zijn eigen hal op het Wonderberg. Let op, in Azeroy is het gebeurd. Er zijn alleen wolven die steeds meer gesignaleerd werden in onze omgeving. Maar ook het oersterwende bedreiging Samba Tiger is gezien aan de grenzen in Azeroy. Blijf op afstand, want deze tiger is allergisch voor mensen. Die is allergisch voor mensen. Die dat niet kennen. Met een dansende tijger omgaan, let op, blijf weg. Bij bord Azeroy kan het al gebeuren. En nu wil ik nog even zeggen, voordat we het politiebericht hebben, voor de lui die in de oranjerie zitten vandaag, het is dit wie je gewend zit. Je gaat dadelijk lekker pauzeren, even de jonge heer doen laten, die dames ook op een plasje plegen, het hoofd natuurlijk niet. Je krijgt weer een flesje wit en je komt lekker terug en de pilsje drinken was later. Maar nu het politiebericht. Hij is weer actiever dan mij, de potloodventer. In de jaren 2000 hadden ze hem al betrapt. En nu is er weer een bier, met name bij de mysterie erbij. Dat komt er weer. Dus dames en op, herken maar aan die beret. En dat is het. Dit was het nieuws, het allerletste nieuws uit Remun. En ja, voor het weer kan ik u niet meer zeggen als tegever over en nemen ze als Ben Paulusma. Hoe ze weer, mannen? Goedenavond, kiekers. Ik kom net terug uit Cuba. Daar waren het warm. En ik kom hier in de Napeland. En dan trekt er direct een noordwestelijke stevige wind op. En die moet ik zeggen, als er een noordwestelijke stevige wind komt, is het makkelijker fietsen van Zwamen naar Remuin of van Remuin naar Zwamen. Donkere wolken pakken zich samen. En als je morgen vroeg om 10 uur wakker werd en het is nog duister, maak je godsnaam de gardinen open. Voordat we beginnen met het echte weer, nog even een weerspreuk. Regent het in november, vult kerstmis in december. Maar dan nu naar de weersverwachting. Morgen vroeg om 7:30 begint het licht te regenen. Ik zei licht. Als de regen wegtrekt, komt er in enig jaar een mes op.
de mus trekt weg en het begint te hagelen. Boom, boom. De hagel verandert een hagelsteen zo groot wie eier. Dames en heren, blijf toes, of het schoon weer. Ik zou zeggen, geniet van de pauze.